Y continuando con más informes, Caribbean Sea Jazz Fest está até octubre, pero el fin de semana aquí está crucial, ya que organizadora de Purple Entertainment Group está abrindo ticket sales para concerto de Prince Royce. El Sea Jazz Fest, un evento divertido. Xavier Noel. Aanstaande vrijdag hebben we bij Cassibari Café de voorverkoop van de tickets en dan speciaal de VIP-tickets. We gaan er gelijk een evenement van maken, dus het wordt een bachata-avond bij Cassibari Café. We gaan daar om 6 uur de kaartverkoop beginnen, maar we hebben ook een special chorizo's en chicharron op de grill. En we hebben een DJ en we hebben een dansgroep die ook daar bachata gaan dansen. Dus het wordt echt een event. De vorige keer dat Prince Royce hier was, had hij 8000 mensen, 8000 bezoekers. En bij Renaissance Festival Plaza kunnen we maximaal 5000 mensen kwijt. Dus we willen dat mensen snel hun kaartje kopen. Dat het voorbij zijn, want ik verwacht dat het uitverkocht raakt.